4 bankjes, 400 euro, 5 barkjes. Jouw idee, onze support, 400 euro voor die buurt of stritten. Als toen een jongere bent en nog hast een goed idee, kun je die centen dus krijgen. We zullen op stritten vregen wat de meesten daarvoor doen willen. Geweldig. 400 euro, dat binnen 4 bankjes. 400 euro, die wil ik wel hebben. Mij lijkt het heel erg leuk om een keer een bingo-dag of zo, een bingo-avond of een middag. Ja, ik denk dat dat heel leuk is en ook voor alle leeftijden. Iedereen vindt bingo leuk natuurlijk, dus iedereen kan meedoen. Oh, is lekker out of tune hoor. Ik zou een klein concertje doen ergens bij een buurt, bij een pleintje of zo, waar er de plek voor is. Een rolschaatsbaan in Leeuwarden, in de binnenstad. Een kaartavond of zo. Of een gezamenlijke borrel of zo met iedereen. Klimmen of gaat schaken, ik weet het niet. Ja, ik denk iets van een soort skate-evenement of skatedag. Dat iedereen gewoon kan komen, lekker chillen, misschien een kleine competitie of zo. Gewoon lekker gezellig houden. Geweldig. Wessel wil ik graag een spraakmeidje op die 4 bankjes. Hier is haast alle dagen te vinden in de voetbalkooi in Wat. En hun denk ik wel, toch? Of elke keer per week hier in de voetbalkooi. Ja, we vaker soms. Dus tien dat ze nou op voetbal, je bent gevaarlijk. Vooral als het rijdt. Dan worden de tegels geleerd. En dat maar vanzelfs net ha. En daar toch gliden wij uit. Maar Wessel, wat is dan de oplossing? Kunstgras. Omdat als wij vallen, of we hebben dan allemaal bloed, dus skrammen en zo. Of de broek is kapot of zo. En dat is het een beetje, ja. Actie kent het longen bij project 400. Dus haast nog een goed idee? Doe ik mij mijn project 400. Ja, leuk dat je Sjoerd. Oh, leuk dat je Sjoerd naar de Friese vlogger. Moest een video toen nog echt gespeeld. Ja, abonneer dan. Oh, nou lekker jongens, bedankt. Geweldig.